Snoop Dogg in de klas gezeten. Ja. Snoop Dogg heeft maar in de klas gezeten. Want ze had tweet gesmoren of drugs gesmoren. Want als Snoop Dogg in mijn klas gezeten heb, maar dan was ik een Belg, dan was ik een Belg. Want hij is in België school opgevoed, zo. Maar in de klas was Snoop Dogg, daar was. Niet in de klas, maar was er toch. Waarom heet hij Snoop Dogg? Weet wat een Snoop Dogg is. Maar je weet, je hem veel snoepen. Snoep uit de kast pakken. Alles op eten. Snoep. Daar komt Snoop Dogg aan naam. Snoop Dogg in de klas, snoep. Snoep net in de klas, snoep. Hij sweet, dan snoep eten. Dan is zijn hersenen, zij ben Snoop Dogg. De naam heeft ze uitgewonnen. Hij eet zoveel snoep uit de kast, alle kinderen eten snoep. Want Snoop Dogg, daarom heeft de snoep. Snoop in de Dogg. Daarom eet hij dat Snoop Dogg. Daarom is hij de rapper geworden. Ja, mama hebben gewonnen. Dikke mensen doen een lage mensen. Snoop Dogg, dat ze doen als een fiets. Niemand hebben nog niet mis. De moeder gaat iets bakken. Ja, maar ik moet nu gaan slapen. Moet wel ramen en bewonen. Moet de boete ramen, maar de boeren ramen. De mannen willen nog wat ramen, maar die willen in de klas. Ze willen naar de plaats, maar ik wil in de plaats. Met Snoop Dogg, kok in de kok, want ze ratten in de rok. Want ze eet veel snoep. Door de wind moet jij fretten. Eten. Snoop Dogg zal het toch wel weten. Maar ze worden nog wat delen. Dat is snoep en je eet ook Snoopje Dogg. M&M Snoep, M&M en de M&M Snoep van M&M Snoep. Ken je die snoepjes met je zicht op? Maar dat is M&M, de rapper ook uitgeprint. Brem het uit en je brem het uit. Brem het uit en je brem het uit. Brem het uit en je brem het uit.